Ik ben gelukkig van hut erin, omdat ik in dat jaloerke oerke dat ik train even heel alleenig ben met mijn gedachten, mijn dromen en mijn fantasieën. Plus, je bent er ook nog eens heel fit van. En dit vindt de rest van Friesland. Ik ben gelukkig van hut erin, omdat ze dus fit van wust en dat ze dan zoen vielst en dat het heerlijk te doen is met dit waar. Ik ben gelukkig van hut erin, omdat ik net dacht hier dat ik het in me hier. Maar draven met fit met Femke is inspannend, genieten en daarna ontspannen. Draven tot Friesland is prachtig. Ik doe mooi onder het hut erin en ik word er gelukkig van, omdat ik ten eerste 15 kilo afval ben en ik wie dus vierste zwier. En dan gaat het hut erin een stuk makkelijker. Daarnaast krijg ik meer energie van het hut erin en dat is vanzelf echt leuk. Het runnershigh besteedt echt en dan is het gewoon een kwestie van vaak doen en gewoon teruggaan en dan wordt het steeds leuker. Ik word gelukkig van hut rennen omdat het mij een heel soort energie houdt en dat is lekker boete rennen kiest. Nou ja, eigenlijk word ik helemaal niet lokkig van hut erin. Want het is helemaal niet mijn ding en ik zal het ik nooit heel leuk vinden. Maar ik doe het wel, want het kind altijd. Ik als het regent, zoals je hoort. Als het warm is of als het heel hard waait. En daarna ben ik dan wel altijd heel blij, want dan voel ik me weer goed. Ik heb een ongeluk gehad in 2001. Toen was het benen meer af dan aan. Nou, nu zijn we 2015. En nou wil ik dus heel graag proberen om die 5 kilometer voor elkaar te krijgen. Dan betekent dat uiteindelijk dat er best veel mogelijk is in het leven. Nou, als Nona net hoe tjoeren wist, jou die op voor de Simmer in Friesland loop op 3 september in Burgum. Die begint om 11 trein en het is dus 4 kilometer hutdraven. Als die op jou is, krijgt vergees een hele mooie Simmer in Friesland Jerrenborn dat je telefoon in kan. En de makers kans op een volslaande hutterin outfit voor een man en voor een vrouw. Dus check omroepfriesland.nl/fit myfemke.